Dames en heren, kampioenschap oude hengsten binnenkomen. Zowel Johannes 484, Marcus 491, Nane 492, Jurre 495, Mathies 504, Tine 501 en Howard 514. Wat een gezelschap. Komen eraan. And we are getting ready for the championship for the older horses. Kampioensgreen oude hengsten. Daar staan ze dan. De crème de la crème. And there they are. Beste van het beste. The top tier, the cherry on the cake. Aan de hand van het publiek, van de jury ook bepalen welke hengst. And I'm receiving information from Bert that you, as the audience, have a vote here as well. Als eerste in deze kampioenskeuring Johannes 484. And the first one is Johannes 484. Hier is Marcus 491. Marcus 491. Hier is Nane 492. Nana 492 getting the hands together for him. Jurre 495. Jurre 495. Tine 501. Tide 501. Mathies 504. Mathies 504. Howard 514. And Howard 514. Pakistan. We're going forward in walk. You've seen them all earlier today. They got selected. Niet de volgende kunnen scheuren van u. Maar we gaan het zien. And in the audience there is a slight preference. I hope you heard that. Dames en heren, dan kan de nacht de keuring van het APS niet meer stuk. And what we're going to do this is the absolute top of Studbook Stallions. In Europa wordt hier de wereldkampioen. En zo is het. And you know what? This horse will not be the Frisian champion, the Dutch champion, or the European champion. It's going to be the world champion. Ja, mensen, extra aan de baan verlaten. Some horses are going to leave the arena.
We're going to bring them back for one by one. It's not going to be as extensive as earlier on because we've seen them already. And according to my schedule, they're going to do one round in the trot and then they will all come back. Agen staat al op zijn post. De lieveling van Agen komt aan. And we see Age Okkema. He is waiting for his very own favorite. Rustig in stap. Wat staat hij er weer perfect voor? Ladies and gentlemen, championship represent you. Johannes 484. No need to announce. Well, did you like it? I definitely did. Binnenkomst van Marcus 491. Marcus 491. And he's not taking the effort to walk. He just wants to go. Een geweldig enthousiasme al zo even bij de eerste hengst in dit kampioenschap 2026. Daar nog maar net begonnen. Nu de presentatie van de tweede hengst. Marcus 491. Klaar om erin in te klimmen. Kijk naar die successen. Kijk naar dat paard. Look at the suppleness. Look at the hair. Look at the trot. Op de volgende hengst krijgt veel applaus bij voorstellen. And allemaal. another one. And we all know him. Everybody was clapping for him. Hier is Here we have him. 492.
Banana 492. Dan niet wachten om zich te laten zien. And he cannot wait. So guys, what do you think? Jullie hoort dat wel. And the judges are listening. En nu, et maintenant, madame et monsieur, madame, ladies and gentlemen, vijfvoudig kampioen Jurre 495. 5 times champion Jurre 495. Dan zullen we de baan nu al Jurre 495. De jury gaat het super moeilijk hebben. De The judges are going to have a hard time. Er komt tiende, 5 nog in. Wat een voet, wat een behang, wat een lossigheid. Tiende, 5 nog in. Prachtige prestatie van tiende.
It was a lovely presentation of Tide. De komst van de volglijst in de kampioenskeuring Mathies 504. And then Mathies 504. Zeven superieurengsten. In this group, we have 7 excellent horses. Het Mathies 504. Wat een strijd. And this is quite the competition. Laatste in dit kampioenschap. De binnenkomst van Auwert 514. And the last one in this championship for the older stallions. Auwert 514. Laatste in deze groep Auwert 514. Dat waren ze dames en heren, eerste keren terug alle 7. That were all the horses.
vervelende uitgang weer. Okay, Laten we aan het hand houden en we gaan this arena has an exit, and we are going to point some horses towards that exit. Agen die denkt alweer dat hij weet hoe het in elkaar zit. Maar weet er niks van. And Age Okema thinks he knows what is going to happen, but he doesn't know. Johannes 484. Dus naar voren. Here in the corner. Fantastisch. Wat heeft Proud ears, beautiful stature. Maar ja, ze kunnen niet allemaal door. But not all of them can continue. Jury was. And if you were the judge, Zou u dan Johannes wat binnen laten would you blijven? keep him here or should he go? Maar ik kan u vertellen, u bent geen jury. But you are not the judge. Maar de jury geeft u gelijk. Want Johannes blijft binnen! And they agree though. Judges think the same as you. He can stay. Marcus 491. Marcus 491. Zijn de oudste, maar nog altijd superieur eraan. Want staat hier in toppositie. Superior, lovely outlook. Hij kijkt mee veel te veel naar die uitgang. But he's looking at the exit. Zijn doek gaat vallen voor Marcus 491. Een geweldige applaus. But give him an applause. Marcus 491. Oh, die volglijst die wil er al achteraan. Zal dat Oh, gebeuren? and the next stallion wants to follow. Daar kijken we naar. Will that happen? Een van de fenomenen van het... We're looking at a phenomenon here. Moeten we nog zeggen op deze hengst? What to say about this stallion? His resume is impressive. It's not even fitting on one page here. 492. Nana 492. Gaat de doek vallen? Blijft hij binnen? Will he stay? Blijft hij binnen? He stays. Als hij nou voor de 6e keer kampioen wordt, zo voor het eerst in de geschiedenis dat... Will this horse become the 6th-time stallion? That will be exceptional. That would be the first time. Maar dat wordt dan natuurlijk 496. Maar ja, dat is makkelijk gezegd. His number should change then, Heeft hij nou 496. voldoende indruk gemaakt op de jury? Did he impress the judges? Gemaakt op u? Did he impress you? Zou het toch zo zijn, dames en heren, dat hij nog mee kan doen voor eventueel de 6e titel? Jurgen, 495. And that's the question. 6th-time champion, yes or no? Yes, maybe. He stays. Gelijk een standbeeld. Kijk nou eens naar die manen. Look at this horse. He's a statue to watch. Look at the hair on this horse. He is stunning. Tide 501. Het is zo even goed laten zien. Hoort op de top van de KFV-hengsten. Op dit moment gaan we He afscheid belongs to nemen the van top Tide of the Studbook Stallions, but we are saying goodbye. Tide 501. Oortjes erop. Ziet wat bekenden op de tribune, denk ik. And then this horse is noticing the people in the audience. Beautiful feathers. Maar ook voor hengsten met naam en faam. Zo A lot of individueel name and fame. Dit is Mathies. We are looking at Matisse 504. Nou, het publiek weet het wel. De jury weet het ook. Mathies blijft binnen. And Matisse, he stays. Tot slot. Auwert 514. Last one, Auwert 514. Mooi om ze zo te zien staan. It's hè. beautiful to Prachtig see them. op die staan. Gaat de hele wereld over. Meer dan 100.000 kijkers. And over 100,000 people are watching
during those 3 days here. Eens moet de finish daar zijn. But we are approaching the finish line. We are saying goodbye to ours. Wat is dat? En waarom stellen zo dadelijk? Okay, we're going to walk and then we're going to place them. We're going to decide who is reserve champion and who is champion in the group of the older stallions. 484. Na de 492. Johannes. 495. En Mathis Berg-Lovia. Wat een toppers. Gaan opstellen op de denkbeeldige AC-lijn. Straks van de reservekampioen en de kampioen graag de vakkers-eigenaren in de piste voor de huldiging. And we are going to put the horses on the AC line. To invite the owners and the breeders into the arena. Het moment is daar dat Sabine Zaga mede namens de collega's bekend gaat maken allereerst de reservekampioen van de kampioen. Sabine, hou ons niet langer in spanning. Spanning is op de And we're going to listen to Sabine Zwaga. Want de verschillen waren echt heel gering. En there was almost no difference. These horses are proven to be good stallions. So it's pretty hard to decide who will become champion and reserve champion. And the audience was helping us a lot. Right now we are mainly looking at sustainability. Reserve champion, youthful stallion, very sustainable. Johannes 484, praised by his walk and his trot and his sustainability. Ja, een kampioen die onderscheidde zich van de reservekampioen door zijn losgelatenheid. We willen de stap graag verbeteren in de fokkerij. And then champion, a horse with an excellent walk, a very special horse. I bet you heard that. Nana 492. Laat de vakkers-eigenaren erbij halen. Wat een ontknoping. De bochtweg geen Jongsma Voorbergen. Bred by the family Jongsma in ownership of the Bauma family. A Wimmer 461 son. In the Hall of Fame. And this is one for the Hall of Fame. Vakkers-eigenaren, kom erbij. Kom erbij. Ook natuurlijk van Johannes. Ton Wortel, onze voorzitter, dames en heren. Ton Wortel, chairman of the KFPS board. Van de KFPS presenteren hier. Familie Akkema komt erbij. Een prachtige reservekampioen. In Johannes 484, van bij de heer Bakker in Letrum. Vinnie Akkema en Vinnie Poots, de eigenaren.
Dit zijn hele mooie ogenblikken. Beautiful moments. Willy Bauma in de baan. De fokkers erbij. Hulde van onze voorzitter Tom Wortel en Merle Slagers. Wat was dit al een kampioenschap? And this was a wonderful championship. Allemaal even bij elkaar staan, die bij elkaar hoort. Hulde van de juryleden. Sabine Zaga, Jan Hennings, Manuel Gasseling. We hebben ze spannend weten te maken. En dit is de top of the bill. En de kampioen en de reservekampioen. Wat een mooi plaatje. Die shots hebben we nog even vast. Aan het publiek is dat geweldig. Zo'n boot komt er zelf natuurlijk ook even bij, want die hoort ze bij Johannes. In april wordt ze de kampioen, 14 jaar. Alles al gewonnen. De Silver Bowl, paard van het jaar geweest. Wat een opklop. Daar de mensen, dames en heren, achter de reservekampioen. Weer super gedaan, Johannes 484. Want dat Age en zijn team, daar heeft ze weer super voor staan. Mooi. Nou begrijpt het, eind van de dag. Het algemeen kampioenschap, komen de kampioen en de reservekampioen nog 1 keer terug. And we are approaching the end of the day. These two horses will return because we also have an overall championship, of course. Nou, 2 handen worden geschud, dames en heren. Prachtig moment. Zeer veel collegialiteit onder de stallen. Gun het elkaar. Dit was mooi. Ik denk dat we de eerronde gaan maken met de kampioen en met de reservekampioen. Met een fantastische publiek hier in Leeuwarden. Mensen, gefeliciteerd, fokkers, eigenaren. Prachtig moment. Dan nog een eerronde, misschien wel een ovatie. And let's get ready for the lap of honor. Johannes 484. Let's go! The lap of honor. De laatste versie. Kampioenschap Jongheemster nu. And we're going to see the